we zijn ooit begonnen als de Menamer Fantjes. Daar ben ik origineel uit Menaamwaai, uit het korps begonnen. Maar we kwamen steeds vaker in boeten Friesland. En dan werd Menamer toch wel dat daar wat regen. Dus we zijn weer wel hard simpel, wat kwad. En we nemen zelf de Fantjes. Ik denk dat 2009 Bemmel, het nationaal kampioenschap, was helemaal fantastisch. Dat was echt een beetje onze doorbraak, zeg maar. Nou, we hebben een avondvullend programma. We spelen zelf, we spelen samen met Jiris, een band waar we vaak mee werken. DJ Quickfinger komt nog. En wij zijn natuurlijk zelf, vinden we de hoofdact. Mooi op jouw jubileumfeest, toch? Ja, toch? Ja. Ja.